Ja, en hier de uitslag van een mooie rubriek. Dekhengsten die via het verkort onderzoek hun dekbrevet hebben verworven. Dat betekent dat deze hengsten op een bepaald niveau in de sport hebben gepresteerd. Ze zijn ook bij de sportelite. En op basis daarvan beoordeeld zijn voor het dekbrevet. Twee prachtige hengsten. Elias 494. Wat een ambassadeur is dat. Niet alleen in Nederland, maar over de hele wereld. Een hengst die zich internationaal laat zien. Een hengst waarvan we net weer hebben kunnen genieten van zijn piaf. Maar ook als hij wat gaat verruimen, laat hij dat zien met een heel krachtig achterbeen. Een hele mooie presentatie van deze prachtige hengst. En dat geldt ook voor Martsen 521. Als hij zo voor je staat, een plaatje om te zien. Een hele fraaie voorhand. Veel rasuitstraling. Een hengst die in draf ook een mooi voorbeengebruik laat zien. Achter iets meer zou kunnen aantreden. Twee prachtige hengsten die veel in de sport hebben gedaan. En we denken ook dat we ze alle twee meenemen naar de kampioenskeuring.